Goedemorgen allemaal, het is vandaag de donderdag 5 december. De vierde dag van de eerste bezichtiging jonge hengsten hier in Harig. En we gaan alweer starten met nummer 163. We wensen natuurlijk alle eigenaren en fokkers veel succes, maar ook de trainingstallen. Als het vandaag weer zo loopt als de afgelopen dagen, dan chapeau hoe de paarden aangevoerd worden. Supersnel. Wordt mooi gekeurd zo. Mooi op tijd klaar 's avonds, want de volgende dag moeten we weer allemaal. Dus wat dat betreft echt perfect. Iedereen succes. En we gaan beginnen met nummer 163. Rutte Utegrachten, stam 104. Hij is geboren op 30 april 2021. De vader is Tiede 501 en de moeder is Teresa van Boschzicht. Een stemmerrie uit Tonjes. De fokker is MHA Schothorst uit Soest. En de eigenaar is J. Kleinstra uit Groningen. Hij is gemeten op 1,67 meter. En heeft een verwantschap van 17,9. Nummer 163 op de straat. Rutte Utegrachten. Tiede keer Tonjes. (163) Rutte Utegrachten, side bij Tiede. De moeder is Teresa van Boschzicht. De stamer side bij Tonjes. Breeder MHA Schothorst Soest en de owner J. Kleinstra Groningen. The height of the winners 167 and a kinship from 17,9. En dan stapt nummer 164 richting de jury. Stef van het Schildhoes. Geboren op 23 mei 2021. De vader van deze hengst is Teun 505 en de moeder is Lotte van het Schildhoes. Een ster preferente merrie van Dries. De fokker is en eigenaar is Wijnstra uit Marsum. Stef is gemeten op 1,68 meter en heeft een verwantschap van 18,3. Opgesteld voor de jury nummer 164. Stef van het Schildhoes. Teun keer Dries.
164, Stef van Fieldhuis. Side by Teun. De mother is Lotte van Fieldhuis. De star preferent mare side by Dries. Owner and breeder Wijnstra Marsum. Height of the winners 168. And a kinship from 80.3. En dat was alweer de presentatie van nummer 164. En dan gaan we door met nummer 165. En Hengst stapt ook weer de straat op richting de jury en mag zich daarop stellen. Nummer 165, Vender RS van Top & Twelve. Is geboren op 26 februari 2022. De vader is Teun 505. En de moeder is Lente RS van Top & Twelve. Is een ster sportmerrie uit Heidse. Fokker-eigenaar is R. Schra en A. Winia uit Oppenhuizen. Vender is gemeten op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 18,4. Nummer 165, Vender RS van Top & Twelve. Teun keer Heidse staat opgesteld voor de jury. ...165, Vender RS van Top & Twelve. Side by Teun. De mother is Lente RS van Top & Twelve. De star sportmare side by Heidse. Owner en breeder R. Schra en A. Winia Oppenhuizen. The height of the width is 167 and a kinship from 18.4. En dan stapt er weer nummer 166 de straat op. Tibbe R. Tibbe is geboren op 19 maart 2022. De vader is Teun 505. En de moeder is Duitsen W, een stermerrie van Tjalla.
Fokker-eigenaar R. Lichtenberg uit Hardenberg. Tibbe is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 18,7. Nummer 166, Tibbe R. staat opgesteld. Teun keer Tjalle. ...166, Tibbe R. Side by Teun. De mother is Duitsen W. Staarmee side by Tjalle. Owner en breeder. R. Lichtenberg uit Hardenberg. The height of the width is 162 and a kinship from 18.7. Nummer 167 staat opgesteld. Tyson L. Geboren op 4 maart 2022. De vader is Teun 505. En de moeder is Tessa Amarins, een stermerrie uit Tjalle. Hij is gefokt en in eigendom van B. Leijendekker uit Witmarsum. Tyson is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 18,7. 167 staat opgesteld op de straat voor de jury. Tyson, Teun keer Tjalle. ...167, Tyson L. Side by Teun. De mother is Tessa Amarins. Staarmee side by Tjalle. Owner en breeder B. Leijendekker Witmarsum. The height of the width is 166 and a kinship from 18.7.
Dat was de presentatie van nummer 167. En dan stapte inmiddels nummer 168 richting de straat. En hij loopt inmiddels richting de jury. Tjeerd van stal Sipma. Nummer 168, Tjeerd van stal Sipma, staat opgesteld. Geboren op 24 april 2022. De vader is Ime 507. En de moeder is Kara van stal Sipma, een stemmerrie uit Epke. Fokker-eigenaar is Piet Sipma uit Rottum. Hij is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 18,1. Nummer 168 staat opgesteld voor de jury Tjeerd van stal Sipma, Ime keer Epke. Tjeerd van stal Sipma, side by Ime. De moeder is Kara van stal Sipma, Stame side by Epke. Owner en breeder Piet Sipma Rottum. The height of the weight is 165 and a kinship from 18.1. En dan stapt nummer 169 naar de jury toe. Over de straat, Thijs van het Hermalen. Is geboren op 6 mei 2022. De vader is Tiede 501 en de moeder is Ranilin van de Ketting. Een sterpreferente AA-merrie van Deutschen. De fokker is W. Lucius uit Schijndel. En de eigenaar is de familie Age-Okkema uit Siggerswoude. Thijs is gemeten op 1,64 meter en heeft een verwantschap van 18,0. Nummer 169 staat opgesteld. Thijs van het Hermalen. Tiede keer Deutschen. (169) Thijs van Hermalen, side by Tiede. De moeder is Ranilin C. van de Ketting. De staarpreferent meer side by Deutschen. Breeder W. Lucius uit Schijndel en de owner familie Age-Okkema uit Siggerswoude. De height of the weight is 164 en a kinship from 80.0.
En dan wil je nummer 170. Tjerk V. mag zich opstellen voor de jury. Tjerk is geboren op 21 maart 2022. De vader is Tiede 501. En de moeder is Sanne R. een stermerrie uit Beert. De fokker is A. Attena uit Pijns. En de eigenaar is A. Duiven Lettinga uit Hartwerd. Tjerk heeft een schofthoogte van 1,67 meter en een verwantschap van 18,5. 170 staat opgesteld. Tjerk V. Tiede keer Beert. $177. Tjerk V. Side by Tiede. De mother is Sanne R. Side by Beert. Breeder A. Atema uit Pijns. En de owner A. Duiven Lettinga uit Hartwerd. De highest winners 167. En de kinship van 18,5. 170. En dan krijgen we nummer 171. Stapt richting de jury en stelt zich op. Ties uit de Grachten. Ties is geboren op 17 maart 2022. En de vader is Matties 504 en de moeder is Laukje van de Benninger, een stermerrie van Dries. Hij is gefokt bij MHA Schothorst in Soest. En hij is in eigendom van J. Kleinstra uit Groningen. Ties is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,2. Nummer 171 staat opgesteld. Ties uit de Grachten. Matties keer Dries. $171. Ties uit de Grachten, side by Matties. De moeder is Laukje van de Benninger. Een staarmeer side by Dries. De breeder MH Schothorst uit Soest. En de owner J. Kleinstra uit Groningen. De height of the width is 160. En de kinship van 18,2.
En inmiddels staat nummer 172 opgesteld. Thor van Bloemhof. Geboren op 16 maart 2022. De vader is Tiede 501. En de moeder is Bente van Bloemhof. Een ster dubbele A-merrie van Johannes. Fokker, F. Bloemhof en J. Bloemhof uit Bolsward. En de eigenaar is F. Bloemhof uit Bolsward. Thor is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 18,5. 172 staat opgesteld. Thor van Bloemhof, Tiede keer Johannes. (172) Thor van Bloemhof, side by Tiede. De moeder is Bente van Bloemhof. De star side by Johannes. Breeder M. Bloemhof en J. Bloemhof Bolsward. En de owner F. Bloemhof uit Bolsward. The height of the width is 166 and a kinship from 18,5. En dan stelt zich voor de jury op nummer 173. Tetse van de Peesterhoeve. Hij is geboren op 26 maart 2022. De vader van deze hengst is Teun 505. En de moeder is Nienke van de Kleiterp. De stemmerieert Norbert. Fokker-eigenaar J. Eckhart uit Peest. Hij is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 18,5. Nummer 173 staat opgesteld voor de jury. Tetse van de Peesterhoeve, een Teun keer Norbert. (173) Tetse van de Peesterhoeve, side by Teun. De moeder is Nienke van de Kleiterp. Staarmeijer, side by Norbert. Owner en breeder J. Eckhart, Peest. The height of the weight is 166 and a kinship from 18,5. 173.
En dan stapt nummer 174 richting de jury, Teddy van de Black Beauty Stables. Teddy is geboren op 5 april 2022. De vader is Teun 505. En de moeder is Keesje van Schiedam uit Jouwen. Een sterrenmerrie uit Jouwen. De fokker-eigenaar is EBH van Onselen uit Ansen. Teddy is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 18,2. Opgesteld staat nummer 174, Teddy van de Black Beauty Stables, Teun keer Jouwen. 174, Teddy van de Black Beauty Stables, side by Teun. De moeder is Keesje van Schiedam, side by Jouwen. De moeder, de breeder en owner EBH van Onselen uit Ansen. The height of the width is 166 and a kinship from 18.2. 174. En dan staat nummer 175 richting de jury. Tjalf Ane Ruig van de Waardzicht. Geboren op 29 maart 2022. En de vader is Teun 505. De moeder is Silke van Boschig. Een sterrensportmerrie uit Beert. Fokker-eigenaar is F.N. Wolfswinkel. Vanaf Vlieland. Hij heeft een verwantschap van 18,2 en ik wacht nog even op de schofthoogte van nummer 175. €1,66 is nummer 175 gemeten. Dus opgesteld op de straat nummer 175. De jonge Teun uit een Beert. En gemeten op 1,66.
175. Tjalf Ane Ruig van Waadzicht. Side bij Teun. De moeder is Silke van het Boszicht. Starsportman side bij Beert. Owner en breeder FN Wolfwinkel Vlieland. De highest winners 166 en de kinship van 80.2. En dan stapt nummer 176 richting de straat. Turbo van het Skar. Turbo is geboren op 21 maart 2022. En de vader is Arend 515. De moeder is Wiefke van het Skar. Een kroondubbele aanmerrie van Alwin. En is gefokt en in eigendom van F. de Jong uit Katwijk. Hij is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 17,5. Nummer 176 staat opgesteld. Turbo van de Skar. Arend keer Alwin. .176 Turbo van de Skar. Side bij Arend. De moeder is Wiefke van de Skar. Crown Mare side bij Alwin. Owner en breeder F. de Jong uit Katwijk. De height of the width is 165 en de kinship van 17,5. 176. Dat was de presentatie van 182. Dan gaan we nu even door naar nummer 184. Dus 184. Tesse van Panhuis. Geboren op 1 april 2022. Stapt inmiddels richting de jury. En stelt zich daarop. Tesse van Panhuis, nummer 184. Geboren op 1 april 2022. De vader is Teun 505. En de moeder is Annemarije van Panhuis. Een stermerrie van Maurits. De fokker is TTJ Wijma uit Jislum. En de eigenaar is AP Bord Voorthuizen en veebedrijf SJ Kat BV uit Egmond aan de Hoef.
Tess is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 18,1. Opgesteld voor de jury nummer 184, Tesse van Panus. Teun keer Maurits met een schofthoogte van 1,62 meter. En dan gaan we van 184 weer even terug naar nummer 183 die nu de straat op komt. Tjerk F. Hillestedt, Oostergaard. En 183 mag zich dan zo waarschijnlijk opstellen voor de jury. Hij is geboren op 7 juni 2022. De vader is Tiede 501 en de moeder is Gerbrecht van der Marne. Een kroondubbelarmerie van Johannes. Hij is gefokt en in eigendom van H.J. Oosterhof uit Suldrup. Hij is gemeten vandaag op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 18,7. 183, Tiede keer Johannes staat opgesteld voor de jury en gemeten op 1,65 meter.
183, Tjerk van Hillestedt Oostergaard. Side by Tiede, 501. De modder is Gerbrich van de Marne, a Crown Mare side by Johannes. Owner en breeder H.J. Oosterhof, Zilderop. De height of winners 165. En een verwantschap van 18,7. En als het goed is, zijn we weer live op de livestream. We hadden wat stroomproblemen hier in Harig. Volgens mij is dat allemaal opgelost en zijn we weer live te zien vanuit Harig. ...185 is niet aanwezig. Dan gaan we naar nummer 186. En die stapt inmiddels richting de jury. Nummer 186. Toon van de Hanebos. Toon is geboren op 12 april 2022. De vader is Teun 505. En de moeder is Koba van de Hanebos. Een model Triple A-merrie van Johannes. Fokker JMJ Wiersma Bos uit Nieuwebrug. En de eigenaar is Tedeboer uit Sint-Johannesga. Toon is gemeten op 1,70 meter en heeft een verwantschap van 18,5. Opgesteld voor de jury nummer 186, Toon van de Hanebos, Teun keer Johannes. Met een schofthoogte van 1,70 meter. 186, Toon van de Hanebos, side by Teun. De moeder is Koba van de Hanebos, modelmare, side by Johannes. De breeder JMJ Wiersma Bos uit Nieuwebrug en de owner Tedeboer Sint-Johannesga. De height of the width is 170. En een kinship van 18,5. 186.
Dat was de presentatie van nummer 186. En dan wisselen we even weer. Dan krijgen we eerst nummer 188 en daarna 187. Dus eerst krijgen we nu 188 op de straat. Thieme van Galinga Staten stelt zich zo op voor de jury. En hij heeft zich opgesteld. Nummer 188, Thieme van Galinga Staten. Geboren op 6 april 2022. De vader is Arend 515 en de moeder is Klaske van Galinga Staten. En dat is een ster sportmerrie van Tjalle. De fokker en eigenaar is Geert Oosterhaven uit Tsum. Thieme is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 18,1. Thieme van de Galinga Staten. Side bij Arend. De moeder is Klaske van Galinga Staten. Een star sportmare side bij Tjalle. Owner en breeder Geert Oosterhaven Tsum. The height of the weight is 162 and a kinship from 80.1. Dat was de presentatie van nummer 188 en dan gaat nu richting de baan nummer 187. ...187 stapt richting de jury. Ties van de Boppelanen. En is daar inmiddels opgesteld. Hij is geboren op 14 april 2022. De vader is Teun 505 en de moeder is Berbe T. van de Boppelanen. En dat is een stermerrie uit Tjalle. De fokker is R.N.J. Tjeersma uit Drogeham. En de eigenaar is Anke Kuppens uit Eastermar. Ties is gemeten op 1,69 meter en heeft een verwantschap van 18,2. Opgesteld voor de jury nummer 187, Ties T. van de Boppelanen. Teun keer Tjalle. En gemeten op 1,69 meter.
187, Ties van de Boppelanen, side by Teun. De moeder is Berber T. van de Boppelanen, side by Tjalle. Breeder R en J. Tjetsma uit Drogaham. En de owner Anke Kuppens uit Eastermar. The height of the winner is 169 and a kinship from 18.2. En dat was de presentatie van nummer 187. En zo gaan we al inmiddels richting de laatste van deze groep op de straat. En gaan we straks natuurlijk weer richting de kooi. Na een kleine pauze. Maar eerst stelt zich op nummer 189, Ties van stal Shermay. Hij is geboren op 17 juni 2022. De vader is Arend 515. En de moeder is Wietske van der Domstede, een ster sportmerrie van Hette. De fokker is Peter en Nienke van der Oest uit Herbaaien. En de eigenaar is de familie Age Okkema uit Siggerswoude. Ties is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 18,2. Opgesteld voor de jury nummer 189, Arend keer Hette, met een schofthoogte van 1,66 meter. Dat was de presentatie van nummer 189 en dan ook de laatste voor de pauze. We gaan een pauze houden tot 9:15, een goed kwartier. En dan gaan we beginnen in de kooi. Dan beginnen we weer opnieuw. Dus we gaan even een goed kwartier pauze houden en daarna gaan we over naar de kooi. We have now a break from 15 minutes and we started then in the care.
En inmiddels is het klokslag 9:15. En gaan we beginnen. De jury zit er klaar voor, volgens mij. Ja, wat ons betreft mag de eerste binnenkomen. 163 als het goed is, daar vangen we mee aan. ...163 staat opgesteld. Rutte Utergrachten, geboren op 30 april 2021. Komt uit stam 104 en heeft een inteeltpercentage van 1,56. Een verwantschap van 17,8. En is gemeten op 1,67 meter. De vader is Tiede 501 en de moeder is Terza van Boschricht. Een stemmerrie uit Tonjes. Als we dan verderop in de moederlijn kijken, dan zien we daar ook weer terug de bekende merrie Pinksterblom, model preferent prestatie, gefokt uit de Oege. Rutte is gefokt bij M.H. Schothorst in Soest en is een eigendom van J. Kleinstra uit Groningen. Gemeten op 1,67 meter en een verwantschap van 17,9. 163 Tiede keer Tonjes. ...163 Rutte Utergrachten. Side by Tiede. De moeder is Terza van Boschricht. De staarmer side by Tonjes. Breeder M.H. Schothorst uit Soest. En de owner J. Kleinstra uit Groningen. The height of the width is 167 and a kinship from 17,9. 163.
164 staat opgesteld. Stef van het Fieldhuis. Geboren op 23 mei 2021. Hij komt uit stam 65 en heeft een inteeltpercentage van 2,7. Een verwantschap van 18,3 en hij is gemeten op 1,68 meter. De vader is Teun 505 en de moeder is Lotte van Fieldhuis, een sterpreferente merrie van Dries. Fokker en eigenaar Wijnstra uit Marsum. Verderop in deze lijn vinden we ook Femke van Fieldhuis, de sterpreferente merrie uit Tjerk, en Puk, de sterpreferente merrie uit Oepke. Nummer 164, Teun keer Dries. En gemeten op 1,68 meter. 164, Stef van het Fieldhuis. Saaid bij Teun. De moeder is Lotte van Fieldhuis, een sterpreferent meer. Saaid bij Dries. Owner en breeder Wijnstra uit Marsum. The height of the width is 168 and a kinship from 80.3. 164. ...165 is in de kooi. Vender RS van Toppentwel. Geboren op 26 februari 2022. Komt uit stam 25. Heeft een inteeltpercentage van 2,7.
Is gemeten vandaag op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 18,4. De vader is Teun 505 en de moeder is Lente RS van Top & Twel. Een Ster Sport dubbel A-merrie uit Heidse. Verderop in de lijn vinden we dan ook weer Wiske RS van Top & Twel. De preferente prestatie merrie uit Brandes terug. En Irma B, de ster preferente merrie uit Jochem. Hij is gefokt in een eigendom van R. Schra en A. Winia uit Oppenhuizen. Nummer 165, Teun keer Heidse. En gemeten op 1,67 meter. ...165, Vender RS van Top & Twel. Side by Teun, de moeder is Lente RS van Top & Twel. Star Sportmare side by Heidse. Owner en breeder R. Schra en A. Winia uit Oppenhuizen. The height of the width is 167. And a kinship from 80.4. ...166, Tjibbe R. Staat opgesteld in de kooi voor de jury. Geboren op 19 maart 2022, komt uit stam 25. Heeft een inteeltpercentage van 2,9. Een verwantschap van 18,7 en hij is gemeten op 1,62 meter. De vader van Tibbe is Teun 505 en de moeder is Deutschen W. Een stermerrie uit Tjalle. Fokker-eigenaar R. Lichtenberg uit Hardenberg. Nummer 166, Tibbe R. Teun keer Tjalle. En gemeten op 1,62 meter. ...166, Tibbe R. Side by Teun, de moeder is Deutschen W.
een starmare side by Challe. Owner en breeder R. Lichtenberg uit Hardenberg. The height of the weight is 162 and a kinship from 18.7. ...167, Tyson L. staat opgesteld en gaat inmiddels los in de kooi. Geboren op 4 maart 2022, komt uit stam 25, heeft een inteeltpercentage van 2,7%. De vader is Teun 505 en de moeder is Tessa Amarins, een stermerrie uit Challe. En verderop vinden we in de moederlijn Ina, de modelpreferente merrie uit Oege. Hij is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 18,7. Nummer 167, Tyson L. Teun keer Challe. ...167, Tyson L. Side by Teun. De mother is Tessa Amarins, star mare side by Challe. Owner en breeder B. Leijendekker Witmarsum. The height of the weight is 166 and a kinship from 18.7.
Nummer 168, Tjeerd van Stal Sipma. Geboren op 24 april 2022. Komt uit stam 49, heeft een inteeltpercentage van 0,2%. Een verwantschap van 18,1 en hij is gemeten op 1,65 meter. De vader van deze hengst is Ime 507 en de moeder is Kara van Stal Sipma, een stermerrie uit Epke. Verderop komen we in de lijn van de Zonsgaten. Arendina van de Zonsgaten, de model AAA-merrie uit Feitse, vinden we dan ook terug in deze merrielijn. Hij is gefokt en in eigendom van Piet Sipma uit Rottum. (168) Tjeerd van Stal Sipma, side bij Ime. De moeder is Kara van Stal Sipma, een stalmare side bij Epke, owner en breeder Piet Sipma Rottum. The height of the withers 165 and a kinship from 18.1. En dan staat inmiddels de laatste uit deze groep. Nummer 169, Thijs van het Hermalen opgesteld voor de jury. 6 mei 2022 geboren. Komt uit stam 12. Een inteelt van 2,3%. Een schofthoogte van 1,64 meter en een verwantschap van 18,0. De vader is Tiede 501.
En de moeder is Ranilin. C. van de Ketting. Een ster preferente AA-merrie van Deutschen. Hij is gefokt bij W. Lucius in Schijndel. En de eigenaar is familie Age Okkema uit Siggerswoude. Nummer 169 in de kooi. Thijs van Hermalen. Tiende keer Deutschen en gemeten op 1,64 meter. ...169 Thijs van Hermalen. Saaid bij Tiede, de moeder is Ranilin. C. van de Ketting, star preferent meer, saaid bij Deutschen. Breeder W. Lucius uit Schijndel en de owner Age Okkema uit Siggerswoude. The height of the width is 164 and a kinship from 80.0. Dat was nummer 169. En dan krijgen we de groep weer compleet in de kooi. De jury zal weer plaatsnemen midden in de kooi. En dan gaan we zo horen van de heer Bergsma welke hengsten er misschien wel doorgaan naar Leeuwarden. Zeven hengsten. We hebben de groep weer compleet. We houden een beetje afstand. Niet te dicht bij elkaar. En dan wachten we natuurlijk af wat de resultaten van deze hengsten zijn.
Goedemorgen. We beginnen weer met nummer 163. Wordt ster en gaat door. Nummer 164 wordt ook ster en gaat door. Nummer 165, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een lange hals, schouder is schuin en ligt er goed in. In de bovenlijn, vooral kruis-lendenpartij, zou het paard sterker moeten zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Paard is in stappen ruim, in draf blijft hij wat op de voorhand, tikt zich wat in de ellebogen, heeft wel veel buiging, maar mag meer tot dragen. De galop is op de voorhand en stuitert nog een beetje. Nummer 166. Ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Schouder ligt er goed in. In de rug zou het paard sterker moeten zijn. Ook een lendenpartij meer aangesloten. Het kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard is in stap wat voorzichtig, zou ook iets meer ruimte mogen maken. In draf is hij lichtvoetig en ruim, maar dan drukt hij zijn rug te veel weg. In de galop is hij voldoende bergop en heeft hij ook voldoende ruimte. Nummer 167 wordt wel ster, maar gaat niet door. Nummer 168, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een voldoende lange hals, schouder is schuin. In de bovenlijn zou het paard wat sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Het paard is in stap actief, maar iets kort. In draf is hij voldoende opwaarts, maar mag hij meer tot dragen. In de galop is hij voldoende bergop, maar moet meer het achterbeen onderspringen. Nummer 169 wordt ster en gaat door. Dankjewel Piet voor de uitleg van de eerste groep hengsten in de kooi vandaag. Waarvan nummer 163 ster is geworden en gaat door naar Leeuwarden. 164 ster en gaat door naar Leeuwarden. 167 ster, maar gaat niet door naar Leeuwarden. Maar zijn moeder is op deze hengst wel preferent geworden. En nummer 169 is ster en gaat door naar Leeuwarden. En dan zal de jury weer plaatsnemen. En dan gaan we over naar de tweede groep vandaag in de kooi. En in deze groep krijgen we nummer 173 niet in de kooi. Dus 173 is vanmorgen afgevallen op de straat. In deze groep dus 173 niet naar de kooi.
En inmiddels staat 170 opgesteld. En gaat draven in de kooi. Tjerk V, geboren op 21 maart 2022. Komt uit stam 43, heeft een intiltpercentage van 1,7. Een verwantschap van 18,5 en hij is gemeten op 1,67 meter. De vader is Tiede 501 en de moeder is Sanne R. Ster Mary van Beert. En verderop vinden we ook nog Richje Zetske, Sietske R. De sterpreferentimaire van Wopke. Fokker is A. Attema uit Pijns. En de eigenaar is A. Duivenlettiga uit Hartwet. Nummer 170 in de kooi. Tiede keer Beert. En gemeten op 1,67 meter. $170. Tjerk V, saaid bij Tiede. De moeder is Sanne R. Saaid bij Beert. Breeder A. Attema uit Pijns. En de owner A. Duivenlettiga uit Hartwet. De height of the width is 167. En a kinship from 18,5. $171. Staat opgesteld. Ties Utegrachten. Geboren op 17 maart 2022. Komt uit stam 38. Heeft een inteeltpercentage van 3,9%. Een verwantschap van 18,2 en is gemeten op 1,60 meter. De vader is Mathies 504 en de moeder is Loukje van de Benninger. Een stermerrie van Dries. En voor Loukje vinden we Laura B., de stamboek preferente prestatiemerrie uit Sapen. Hij is gefokt bij MH Schothorst in Soest.
En hij is in eigendom van J. Kleinstra uit Groningen. Nummer 171. ...171. Ties Uitgrachten. Side bij Mathies. De moeder is Luikje van de Benninger. De Stame side bij Dries. Breeder M.H. Schothorst Soest. En de owner J. Kleinstra Groningen. The height of the width is 160. And a kinship from 80.2. ...172 Tor van Bloemhof. Geboren op 16 maart 2022. Komt uit stam 50. Heeft een interpercentage van 0,59 en een verwantschap van 18,5. Hij is gemeten op 1,66 meter. En de vader is Tiede 501. De moeder is Bente van Bloemhof, een ster dubbel A-merrie van Johannes. En daarvoor vinden we Grevine van Lutkepenjen, de sterpreferente prestatiemerrie uit Ulke. Hij is gefokt bij F. Bloemhof en J. Bloemhof Bolsward en in eigendom van F. Bloemhof uit Bolsward. Nummer 172, Tor van Bloemhof, Tiede keer Johannes.
172, Thor van Bloemhof, side by Tiede. De moeder is Bente van Bloemhof en Staarmeijer side by Johannes. De breeder F. Bloemhof en J. Bloemhof Bolsward. En de owner F. Bloemhof Bolsward. The height of the winners 166 and a kinship from 18.5. ...174 opgesteld. Teddy van de Black Beauty Stables. Geboren op 5 april 2022. Komt uit stam 65. Heeft een intiltpercentage van 1,95. Een vanschap van 18,2. En is gemeten op 1,66 meter. De vader is Teun 505. En de moeder is Keesje van Schiedam. Een stemmerie uit Jouwen. Verderop in deze lijn vinden we Berber van der Rietwaai. Een ster preferente prestatie, Mary uit Anton.
Fokker-eigenaar EBH van Onselen uit Ansen. Nummer 174, Teddy Teun keer Jouwe. $174, Teddy van de Black Beauty Stables. Side bij Teun, de mother is Keesje van Schiedam. De Starmare. Side bij Jouwe. Owner en breeder EBH van Onselen uit Ansum. The height of the width is 166. And a kinship from 18.2. Nummer 175, Tjalf Ane Ruig van Waatzicht. Geboren op 29 maart 2022, komt de stam 104. Heeft een inteelt van 2,93% en een verwantschap van 18,2. Is gemeten op 1,66 meter. De vader is Teun 505 en de moeder is Silke van het Boszicht. En dat is een ster sport dubbel A-merrie van Beert. Verderop in deze moederlijn vinden we dan ook de bekende merrie Pinksterblom, model preferent prestatie uit Oege. Hij is gefokt en in eigendom van FN Wolfswinkel uit Vlieland.
176, de laatste van deze groep alweer. De tweede groep in de kooi. Turbo van het Skar, geboren op 21 maart 2022. Komt uit stam 25, heeft een inteeltpercentage van 1,76. Een verwantschap van 17,5 en is gemeten op 1,65 meter. De vader is Arend 515 en de moeder is Wifke van der Skar, een kroon dubbel A-merrie van Alwin. Fokker-eigenaar F. de Jong uit Katwijk. Nummer 176, Turbo van het Skar, Arend keer Alwin. (176) Turbo van het Skar, side bij Arend. De moeder is Wifke van het Skar. A crown mare side bij Alwin. Owner en breeder F. de Jong Katwijk. De height to it is 165 en a kinship from 17,5. En dan hebben we de tweede groep weer compleet. 2, 4, 6 stuks. De jury zal weer plaatsnemen in de kooi. En dan krijgen we zo te horen welke van deze hengsten misschien wel een doorverwijzing krijgen naar Leeuwarden. Tweede weekend januari.
De volgende groep in de kooi. En als ik het zo buiten hoor, dan kan Sinterklaas beter niet te paard gaan, maar met de boot vanavond de pakjes rondbrengen. Nummer 170. Een paard met een voldoende edelhoofd. De hals is voldoende van lengte, maar iets horizontaal. Het paard is wat steil in de schouder. In de bovenlijn, vooral de lendenpartij, zou je wat sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Het paard is ruim in stap. En de draf is ook ruim, maar mag je meer te dragen. De galop is voldoende bergop, maar mag wat meer onderspringen. Nummer 171. Ook een paard wat edel in zijn hoofd is. Heeft een voldoende lange hals. Ietsje horizontaal. Het schouder is schuin. En de bovenlijn is voldoende sterk. Op de lenden misschien ietsje strak. Het kruis is voldoende van lengte. En ook goed van ligging. In stap is hij voldoende ruim en taktmatig. In draf is hij wat op de voorhand. Heeft hij wat een hoog ritme en vangt zich wat in de ellebogen. En mag meer te dragen. De galop is opwaarts en ook voldoende ruim gesprongen. Nummer 172 wordt ster en gaat door. Nummer 174. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft ook een voldoende halslengte. De schouder is voldoende van lengte. Is wat strak in die bovenlijn, vooral op de lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Paard zou iets meer kwaliteit in het beenwerk mogen hebben. De stap is wat kort en mag wat taktmatiger. In draf zou je wat meer souplesse mogen hebben en wat meer het achterbeen naar voren mogen brengen. Galop is wat strak en mag wat meer bergop. Nummer 175 wordt ster en gaat door. Nummer 176 heeft een voldoende edelhoofd, een lange hals die iets horizontaal is, goede schouderligging. Het bovenlijn zal in de rug wat sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ook wat hellend. De stap is hij wat traag, maar wel voldoende ruim. In draf blijft hij wat op de voorhand, is hij wat duwend. En de galop heeft hij weinig getoond.
Jongens, zijn jullie allemaal een beetje braaf geweest? Want ja, wij zijn hier natuurlijk even ter kleine controle. Want vanavond komt Sinterklaas bij iedereen langs. Maar wij doen even een kleine controle en hoop dat jullie een hele fijne keuring beleven met z'n allen. Dankjewel, Piet. Nou, langzaamaan gaan we toch weer door. Anders komen we toch nog achter op het programma. We gaan zo starten met de derde groep in de kooi. Maar de uitslag van de tweede groep was nummer 172 Ster en Door en nummer 175 Ster en Door. En als de rust een beetje weder is gekeerd, dan gaan we weer beginnen. En mag de volgende hengst binnenkomen. En dat komt hij ook inmiddels. En gaan we weer starten met de derde groep hier in de kooi. ...177, Tjebbe Elvira. Geboren op 30 maart 2022, komt ter stam 118 en heeft een inteeltpercentage van 4,3. Een verwantschap van 18,7 en hij is gemeten op 1,62 meter. De vader is Teun 505 en de moeder is Ietske Elvira, een ster dubbel A-merrie uit Beert. Verderop vinden we dan ook de merrie Sarah van Bruiningswijk. Een ster preferente prestatie merrie van Volkert. Hij is gefokt in een eigendom van S.J. Haagsma uit Marknesse. Nummer 177. Teun keer Beert. ...177, Tjebbe Elvira, side by Teun. De moeder is Ietske Elvira. A star mare side by Beert. Owner and breeder S.J. Haasma, Marknesse. And the height of the width is 162 in a kinship from 80.7.
179. Tibbe van Sinada, geboren op 31 mei 2022. Komt uit stam 2, heeft een inteeltpercentage van 2,5%. Een verwantschap van 18,6 en hij is gemeten op 1,63. De moeder is Maya van Sinada, een ster AA-merrie van Tjalle. En daarvoor vinden we weer Mirta van Sinada, een model preferente prestatie merrie. AA, natuurlijk uit de succesvolle fokkerij van de familie Oosterbaan. Dit zijn ook de fokkers A.S. Oosterbaan en mevrouw S.E. Oosterbaan uit Opeinde. Eigenaar Tedeboer uit Sint-Johannesga. Nummer 179, Tibbe van Sinada, Teun keer Tjalle. ...179, Tibbe van Sinada, side bij Teun. De moeder is Maya van Sinada. Starmare, side bij Tjalle. Breeder A.S. Oosterbaan en S.E. Oosterbaan Opeinde. En de owner is Tedeboer uit Sint-Johannesga. Height of the width is 163 en kinship van 18,6. Nummer 180, Tije V. van de Mietwaai. Geboren op 23 mei 2022, komt uit stam 223. Heeft een inteeltpercentage van 1,37. Een verwantschap van 18,2. En hij is gemeten op 1,60 meter. De vader is Tiede 501 en de moeder is Franke V. van de Mietwaai. Een sterpreferente merrie van Huidse. Hij is gefokt bij R.H. Veenstra in Surhuizen.
Nummer 180. Tijen van de Midway. Tiende keer Heidse. Tijen V van de Midway. Side by Tiede. De moeder is Franke V van de Midway. Star Preferent Mare side by Heidse. Owner en breeder R.H. Veenstra uit Surhuizen. De height of the width is 160 en een kinship van 80.2. ...181. Tinus van de Hoge Geest staat opgesteld en gaat inmiddels los in de kooi. Geboren op 25 april 2022, komt uit stam 110. Heeft een inteeltpercentage van 0,78. Een verwantschap van 17,9. En hij is gemeten op 1,65 meter. De vader is Tiede 501 en de moeder is Menta S. Een ster Mary uit Reinder. En verderop vinden we dan ook Hotske S. De ster Preferente Mary uit Obe. Fokker-eigenaar is J. Bakker uit Akersloot. Nummer 181 in de kooi. Tinus van de Hoge Geest. Tiede keer Reinder. Tinus van de Hoge Geest side by Tiede. De moeder is Menta S. De starmare side by Reinder. Owner en breeder J. Bakker uit Akersloot. The height of the width is 165 and a kinship from 70.9. 181.
182, teken van de Mietwaai. Geboren op 30 mei 2022, komt uit stam 223. Heeft een schofthoogte van 1,63 meter en een verwantschap van 18,2. De vader is Tiede 501 en de moeder is Eke van de Mietwaai. Een model dubbel A-merrie van Epke. De fokker-eigenaar is R.H. Veenstra uit Surhuizen. Nummer 182. Tiede keer Epke. Gemeten op 1,63 meter. Hij hoefde nog niet de baan uit, Harm, hoor. Hij mag nog even in de baan blijven. Even kijken of hij nog goed is. Daar is hij weer. En dan krijgen we inmiddels de derde groep. Weer terug in de kooi. Hierna nog 1 groep en dan gaan we pauze houden. Maar we gaan natuurlijk eerst het commentaar krijgen van deze derde groep in de kooi. Welke van deze hengsten gaan we misschien wel weer terugzien in Leeuwarden?
beetje bang. Gaat hij een beetje bang? Nummer 177, een paard met een edelhoofd, heeft een voldoende lange hals die ook goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in de bovenlijn zou het paard wat sterker mogen zijn, vooral in de rug. Lendenpartij is wat strak, heeft een iets wat kort kruis, wel goed van ligging. De stap zou wat ruimer mogen zijn, hij heeft af en toe ook wat moeite met de takt. De draf mist hij wat ruimte en mag hij meer gedragen. In de galop is hij voldoende berg op en voldoende ruim gesprongen. Nummer 179, ook een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft een lange hals die iets diep uit de borst komt. Schouder ligt er wel goed in. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Kruislendenpartij is ook voldoende sterk. Kruis is voldoende van lengte. Ook van ligging. Paard zou wat meer kwaliteit in het beenwerk mogen hebben. In stap is hij voldoende ruim, maar af en toe heeft hij ook daar een taktfout. De draf, dan heeft hij een goed achterbeengebruik, maar mag het voorbeen wat meer uitleggen. Hij komt steeds dichter bij me. De galop blijft hij wat neerwaarts en mag hij wat ruimer springen. Nummer 180, paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die iets diep uit de borst komt. Schouder is ietsje steil, ook in de bovenlijn zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is goed van ligging, maar zou iets meer lengte mogen hebben. In stap is hij voldoende ruim en is hij voldoende taktmatig. In draf blijft hij wat neerwaarts, heeft hij wat een hoog ritme. In galop zou hij ook wat opwaartser mogen galopperen. Nummer 181. Een paard wat ook iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals, ietsje onderhals. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Op een lendenpartij is hij ietsje strak. Kruis is goed van ligging en ook van lengte. In stap is hij voldoende ruim en ook goed door zijn lichaam gestapt. In draf mag hij wat meer zijn hals dragen en het achterbeen iets meer onderbrengen. In galop is hij voldoende bergop en ook voldoende ruim gesprongen. Nummer 182 wordt ster en gaat door. En dat was de uitslag van groep 3 vanochtend in de kooi. Nummer 182 gaat door naar de tweede bezichtiging. Number 182 goes to the second viewing in Leeuwarden.
En inmiddels staat de eerste weer opgesteld van de laatste groep voor de pauze in de kooi. 183, Tjerk F, Hillestedt, Oostergaard. Geboren op 7 juni 2022, komt uit stam 103, heeft een inteelpercentage van 1,76 en een verwantschap van 18,7. Is gemeten vanochtend op 1,65 meter. De vader is Tiede 501 en de moeder is Gerbrich van der Marne, een kroon dubbel A-merrie uit Johannes. En daarvoor vinden we ook Romy van der Marne, een kroon preferente dubbel A-merrie uit Jasper. Hij is gefokt en in eigendom van H.J. Oosterhof uit Zuldrup. Nummer 183 op dit moment in de kooi, Tiede keer Johannes. En gemeten op 1,65 meter. 183, Tjerk van Hillestedt, Oostergaard. Side by Tiede, de moeder is Gerbrich van der Marne en Crown Mare. Side by Johannes. Owner en breeder H.J. Oosterhof, Zuldrup. The height of the width is 165 and a kinship from 18.7.
Inmiddels 184 in de baan. Tesse van Panhuis. Stam 27. Geboren op 1 april 2022. Heeft een verwantschap van 18,1. En hij is gemeten op 1,61 meter. Een inteelt van 1,37. De vader is Teun en de moeder is Annemarije van Panhuis. Een stermerrie uit Maurits. En verderop vinden we ook Wumke van Panhuis, de sterpreferente prestatiemerrie uit Fabe. Gefokt bij TTJ Wijma in Jislum en is in eigendom van AP Bot Voorthuizen en veebedrijf SJ Kat BV uit Egmond aan de Hoef. Nummer 184. Teun keer Maurits. ...184, Tess van Panhuis, side by Teun. De moeder is Annemarie van Panhuis, side by Maurits. Breeder TT Wijma Jislum en de owner Bot Voorthuizen en Kat uit Egmond aan den Hoef. Side by, height of the width is 162 and a kinship from 18.1. ...186, Toon van de Hanebos. Geboren op 12 april 2022, komt uit stam 161, heeft een interpercentage van 2,34. Een verwantschap van 18,5 en is gemeten op 1,70 meter. De vader is Teun 505 en de moeder is Koba van de Hanebos. Een model Tripper A Merrie uit Johannes. En verderop vinden we in deze lijn ook nog Wopke van het Geerland, de sterpreferente prestatie Merrie uit Riepke. Nummer 186 is gefokt door J. Wiersma Bos in Nieuwebrug en is in eigendom van Tedeboer uit Sint-Johannesga. Nummer 186, Teun keer Johannes. ...186, Toon van de Hanebos, side by Teun. De moeder is Koba van de Hanebos, een modelmeer, side by Johannes. De breeder JMJ Wiersma Bos, Nieuwebrug. De owner Tedeboer, Sint-Johannesga. Height of width is 170 and a kinship from 80.5.
Nummer 187, Ties T. van de Boppelanen. Geboren op 14 april 2022. Komt uit stam 50. Heeft een inteelpercentage van 4,1. Een verwantschap van 18,2 en is gemeten op 1,69 meter. De vader is Teun 505 en de moeder is Berbe T. van de Boppelanen. Een stermerrie uit Tjalle. En daarvoor zien we dan weer Els FT. Ooit paard van het jaar geweest. Kroon Sport Preferent Prestatie uit Fabe. Hij is gefokt bij R&J Tjesma uit Drogeham en in eigendom van Anke Kuppens uit Eastermar. Nummer 187, Ties van de Boppelanen. Teun keer Tjalle. 187, Ties van de Boppelanen. Zij bij Teun, de moeder is Berber van de Boppelanen. Een staarmersie uit bij Tjalle. De breeder R&J Tjesma Drogeham en de owner Anke Kuppens Eastermar. The height of the width is 169 and the kinship from 18.2.
188 in de baan. Tieme van de Galinga Staten. Geboren op 6 april 2022. Komt uit stam 15. Intilt van 0,39. Hij is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 18,1. De vader is Arend 515 en de moeder is Klaske van Galinga Staten, een ster sportmerrie uit Tjalle. En daarvoor vinden we dan ook weer Nienke van Galinga Staten, de sterpreferente prestatiemerrie uit Anton. Gefokt en in eigendom van Geert Oosterhaven uit Tsum. Nummer 188, Arend keer Tjalle. Nummer 189 staat opgesteld. De laatste deze ochtend in de kooi. Dan gaan we straks weer starten op de straat met de volgende groepen. Ties van stal Charmai. 17 juni 2022 geboren. Komt uit stam 2 en heeft een intilpercentage van 2,7%. Een verwantschap van 18,2 en hij is gemeten op 1,66 meter. De vader is Arend 515 en de moeder is Wietske van de Domstede. Een ster sportmerrie uit Hette. Verderop in deze lijn vinden we ook Anita B., de ster preferente prestatiemerrie uit Teunis. Het is gefokt door Peter en Nienke van der Oest uit Herbaaium. En hij is in eigendom van Ago Okkema uit Siggerswoude. Nummer 189, Arend keer Hette. ...189, Ties van stal Charmai. Saaid bij Arend, de moeder is Wietske van de Domstede. Starsportmer Saaid bij Hette. De breeder Peter en Nienke van der Oest uit Herbaaium en de owner, de familie Ago Okkema uit Siggerswoude. Kinship from 80.2 en de height of the width is 166.
Dat was de laatste in de kooi. Los krijgen we zo de groep nog een keer weer rondstappend. En na deze groep gaan we pauze houden. En mocht u naar beneden lopen, kijk even om u heen of er nog lege bekertjes op flesjes staan. We kregen vanmorgen een hele blije vrijwilligers uit de kantine dat gisteravond veel spullen meegenomen waren al naar beneden. Scheelt veel werk. Ook hier voor de manege. Dus als u straks wegloopt, kijk even om u heen. En als we dat dan vanavond ook doen, dan laten we weer een mooie, schone tribune achter. We liggen weer toch mooi voor op het schema. Dus we gaan niet om 1 uur met de middag beginnen, maar om 1:15 starten we weer op de straat. Dus 1:15 gaan we weer starten op de straat. Dus in plaats van 1 uur, 1:15 gaan we weer beginnen.
Nummer 183. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals die wat diep uit de borst komt. Schouder is goed van ligging. In de bovenlijn is hij wat strak op een lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte en ook van ligging. In paard is in stap is hij ruim. In draf heeft hij wat een hoog ritme en zou hij wat meer souplesse mogen hebben. In galop is hij voldoende ruim, maar ook daarin zou hij wat meer souplesse mogen hebben. Nummer 184 wordt ster en gaat door. Nummer 186 wordt ster en gaat door. Nummer 187 wordt ster en gaat door. Nu komen ze wel heel snel naar ons toe. Nummer 188. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die wat verticaal gesteld is. Schouder is goed van ligging. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Het kruis zou iets meer. Is ook voldoende van lengte en ook goed van ligging. In stap zou het paard wat meer tact mogen en wat meer ruimte mogen hebben. In draf mag je het voorbeen iets meer uitleggen, heeft hij wel veel souplesse. In galop is hij voldoende bergop en ook voldoende ruim gesprongen. Nummer 189. Het is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een voldoende lange hals die wat horizontaal is. Schouder is schuin. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis, lendenpartij zou iets meer aangesloten mogen zijn. Het kruis is ietsje hellend, wel voldoende van lengte. In stap is hij voldoende ruim, maar mist daar wat lichaamsgebruik in. In draf mag je wat meer souplesse en wat meer onderbrengen. In galop is hij voldoende opwaarts en ook voldoende ruim gesprongen. Dankjewel Piet voor de uitleg van de laatste groep in de kooi. 184 ster en door, 186 ster en door, 187 ster en door. Gaan we nu pauze houden en we gaan om 1:15 weer aanvangen.
En dan gaan we starten met het middagprogramma. En dan beginnen we weer eerst op de straat. En de eerste staat inmiddels opgesteld, nummer 190. Tieke van de Vosjes. Geboren op 18 januari 2022. De vader is Waanderen 512. En de moeder is Fancy van der Vaart. Een ster A-merrie uit Omer. Fokker-eigenaren Vos uit Poedernooien. Hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 17,3. Dus een verwantschap van 17,3 en hij is gemeten op 1,60 meter. ...190, Tieke van de Vosjes, side bij Waander. De moeder is Fancy van der Vaart, Stame, side bij Omer. Owner en breeder Vos uit Poedernooien. The height of the width is 160 and a kinship from 70.3. Number 190. En opgesteld voor de jury staat nummer 191, Vision. Geboren op 5 maart 2022. De vader van deze hengst is Boet 516. En de moeder is Noor van Visser, een stermerrie uit Maurus. Hij is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 17,9. De fokker is K. Nielsen uit Suns en de eigenaar is Frisone El Centenario, SPR de RL, de CV, Anto Nilco El Alto Jalisco. Ik weet zeker dat ik het niet goed uit heb gesproken, maar het was wel een hele riedel. Nummer 191, Vision. Gemeten op 1,66, Boet keer Maurus. ...191, Vision. Side bij Boet. De moeder is Noor van Visser. De staarmee side bij Maurus. The height of the width is 166. And a kinship from 17.9. De breeder is K. Nielsen uit Suns. En de owner Frisone El Centenario, SPR, de RL en de CV.
Antonelco El Alto Jalisco. Nummer 191. Number 191. ...192 staat opgesteld. Ties SG van Wolsum. Geboren op 7 maart 2022. De vader is Auwert 514. En de moeder is Joke van de Hulsthof. Een stermerrie uit Hette. De fokker is S. Gilliam en P. van den Berg uit Slappeterp. En de eigenaar is Pietie van den Berg uit Slappeterp. Hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,5. Nummer 192. Ties op de straat Auwert keer Hette. ...192 Ties SG van Wolsum. Side bij Auwert. De mother is Joke van Hulsthof. De staarmare side bij Hette. De breeder S. Gilliam en P. van den Berg Slappeterp. En de owner Pietie van den Berg Slappeterp. De height of the width is 160 en een kinship van 18,5. En na 192 krijgen we nummer 193 op de straat. En stapt inmiddels richting de jury. Figo van Leeuwenhorst-Hertz. Geboren op 20 februari 2022. De vader van deze hengst is Volter 513. En de moeder is Hanna van Stal Hogewald. En Mariette Sipke. Fokker-eigenaar Ricardo Neubert. Op Schopau. Hij is gemeten op 1,65 en heeft een wanschap van 16,6. 193 staat op de straat Figo
Wolter keer Sipke. En dan loopt nummer 194 richting de jury en stelt zich op. Ties van de Hoekse Hoeve, geboren op 10 maart 2022. De vader is Menne 496. En de moeder is Minke van de Hoekse Hoeve, een stemmerrie uit Minze. De fokker is SANCE Herwijer uit Nieuw-Beierland. En de eigenaar is EPH van Onselen uit Ansen. Ties is gemeten op 1,64 meter en heeft een verwantschap van 17,8.
Opgesteld voor de jury nummer 194, Ties van de Hoekshoeven, Menne keer Minze. ...194, Ties van de Hoekshoeven. Side by Menne, de mother is Minke van de Hoekshoeven. De starmare side by Minze. De breeders SA en CE Herwijer uit Nieuw-Beierland. En de owner EBH van Onselen uit Ansen. The height of the winners 164 and a kinship from 70.8. En dan stapt nummer 195 richting de jury. Tor van de Groene Steeg. En Tor is geboren op 26 maart 2022. De vader is Arend 515 en de moeder is Silke van de Groene Steeg. De stermerrie van Stendert. De fokker is BM Bulthuis en BP van Tevelen uit Wamel. En de eigenaar is JJA Vrolijk uit Ommeren. Tor is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 17,8. Nummer 195 staat opgesteld. Tor van de Groene Steeg. Arend keer Stendert. ...195, Tor van de Groene Steeg, zaaid bij Arend. De moeder is Silke van de Groene Steeg en Starmare zaaid bij Stendert. De breeder BM Bulthuis en BP van Tevelen uit Wamel. En de owner JJA Vrolijk uit Ommeren. De height of the winners 165 en een kinship van 70.8.
En inmiddels stapt 196 richting de jury. Talent van het Hoge Mijnen. Geboren op 18 mei 2022. De vader is Wander 512. En de moeder is Wapke van Bedum. Een ster sportmerrie uit Onne. De fokker is S. Henk Willens uit Vragender. En de eigenaar is Toeterij Friese Visser uit Drachten en MCL Veurink uit Hengelo. Hij is gemeten op 1,70 meter en heeft een verwantschap van 17,3. Opgesteld staat nummer 196, talent van het Hoge Mijnen, Wander keer Onne. ...196, talent van de Hoge Mijnen. Zijt bij Wander, de moeder is Wapke van Bedum, een staarmeer. Zijt bij Onne, de breeder is S. Henk Willens uit Vragender. En de eigenaar is, de owner is Stoeterij, een Friese Visser, Drachten. En MCL Veurink uit Hengelo. De height of the width is 170 en a kinship from 70.3. En inmiddels voor de jury opgesteld nummer 197, Tjerk van de Vosjes. Geboren op 18/1/2022. De vader is Waanderen 512 en de moeder is Connie van de Vosjes, een stemmerrie uit Fabe. Fokker-eigenaren, een vos uit Poedenooien. De hengst heeft een verwantschap van 16,8 en is gemeten op 1,60 meter. Nummer 197 staat opgesteld. Waander keer Fabe en gemeten op 1,60 meter. ...197, Tjerk van de Vosjes. Zijt bij Waander, de moeder is Connie van de Vosjes, een staarmeer. Zijt bij Fabe, owner en breeder, vos uit Poedenooien. The height of the width is 160 and a kinship from 60.8.
En 198 staat netjes opgesteld voor de jury. Tinus. Tinus is geboren op 11 april 2022. De vader van Tinus is Boet 516. En de moeder is Dieke van Meervliet, een stermerrie van Alwin. De fokker is GLM van Zochel uit Berlicum. En de eigenaren zijn de gebroeders P en M Tank uit Vragander. Hij is gemeten op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 18,4. Nummer 198 staat opgesteld voor de jury. Tinus Boet keer Alwin met een stokmaat van 1,67. Tinus, side bij Boet. De moeder is Dieke van Meervliet. De staarmee side bij Alwin. De breeder GLM van Zochel uit Berlicum. En de owner P&M Tank uit Vragander. De height of the winners 167 and the kinship from 80.4. 198. En dan staat nummer 199 opgesteld voor de jury. Toto uit de Grachten. Is geboren op 8 april 2022. De vader is Auwert 514. En de moeder is Terza van Boskzicht. Een stermerrie uit Tonjes. Fokker is MHA Schothuis uit Soest. En de eigenaar is J. Kleinstra uit Groningen. Toto is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 18.
Dat was de presentatie van nummer 199. En dan gaan we door met 201. 201. Tjisse SE is geboren op 18 april 2022. De vader is Boet 516 en de moeder is Gritsje SE, een stemmerrie uit Alwin. Hij is gefokt en in eigendom van S. Elzinga uit Oudega. En hij is gemeten op 1,65 meter. En heeft een verwantschap van 18,2. Opgesteld voor de jury 201 Tjisse SE, Boet keer Alwin. En gemeten op 1,65 meter. 201 Tjisse SE, side bij Boet. De moeder is Gritsje SE, een staarmer side bij Alwin. Owner en breeder S. Elzinga Oudega. The height of the width is 165 and a kinship from 18.2. En dat was de presentatie weer 201. En dan loopt inmiddels de volgende al richting de straat. En komt nu de straat op. 202. ...202 mag zich opstellen voor de jury. Tunder van de Warande is geboren op 12 maart 2022. De vader is Waander 512 en de moeder is Sandra van de Warande, een stamboekmerrie uit Vonger. De fokker is Aniek Verbeken-Saai uit Sint-Kruiswinkel. En de eigenaar is Stoeterij Friese Visser Drachten en MCL Vuurink uit Hengelo. Tunder is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 17,3. Tunder van de Warande. Side bij Waander. De moeder is Sandra van de Warande. Een startboek met side bij Vonger. Breeder Aniek Verbeken-Saai uit Sint-Kruiswinkel. En de owner Stoeterij Friese Visser Drachten en MCL Vuurink uit Hengelo. The height of the width is 163 and a kinship from 17.3.
En dan stapt nummer 203 richting de jury. Urmel van Bungarten is geboren op 9 april 2022. De vader van deze hengst is Wolter 513. En de moeder is Niske van Boppelane. Een stermerrie uit Andries. De fokker is Vanessa Bungarten uit Baar-Vrijlingen. En de eigenaar is Stoeterij Friese Visser en mevrouw MCL Vuurink uit Drachten. Hij is gemeten op 1,61 meter en heeft een verwantschap van 16,1. Nummer 203, Wolter keer Anders, staat op de straat opgesteld. Number 203, Urmel van Bungarten. Side bij Wolter. De moeder is Niske van de Boppelane, een staarmer van Anders. Side bij Vanessa Bungarten, Baar-Vrijlingen. De owner is Stoeterij Friese Visser en Mrs. MCL Vuurink uit Drachten. De height is 161 en een kinship van 60,1. En na 203 krijgen we nummer 204 de straat op. En stapt richting de jury. Fik van Dulven, geboren op 12 mei 2022. De vader is Omer 493 en de moeder is Dieneke van Dulven, een triple A-merrie van Tjalke. De fokker is WPH van Tilborg uit Wijk en Aalborg. En hij is in eigendom van P&M Tank uit Vragender. Fik is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 17,08. Nummer 204 opgesteld op de straat Fik van Dulven, Omer keer Tjalke.
En dan stapt inmiddels nummer 205 naar de jury. Komt nu de straat op. 205, Toemaar uit de Grachten. Geboren op 13 april 2022. De vader is Auwert. De moeder is Doetie van Visser, een stemmerrie van Jouwe. Hij is gefokt door M.H.A. Schothorst uit Soest. En hij is een eigendom van J. Kleinstra uit Groningen. Hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,6. Voor de jury staat opgesteld nummer 205, Toemaar uit de Grachten, Auwert keer Jouwe. Toemaar uit de Grachten. Zij bij Auwert. De moeder is Doetie van Visser. De staarmeer zij bij Jouwe. De breeder M.A. Schothorst Soest. En de owner J. Kleinstra Groningen. De highest bid is 160. En kinship from 80.6. 205. En dan stapt 207 de straat op richting de jury. Tino uit het land van Badje. 12 april 2022 geboren. De Wolter 513 is de vader van deze hengst. En Frauke Femke, de stemmerie Jasper, is de moeder. Gefokt bij Jerry Hamming en Deborah Kuiper in Assen. En is in eigendom van EBH van Onselen uit Ansen. Tino is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 16,7. Nummer 207 staat opgesteld. Tino, uit het land van Badje. Wolter keer Jasper. Tino, uit het land van Badje. Zaait bij Wolter. De moeder is Frauke Femke. De staarmeer zaait bij Jasper. Breeder Jerry Hamming en Deborah Kuiper Assen. En de owner EBH van Onselen uit Ansen. De height of the weight is 165 en een kinship van 16,7.
Dat was de presentatie van 207 en dan gaan we door met nummer 208. Loopt richting de jury Tibbe. Tibbe is geboren op 18 april 2022. De vader van Tibbe is Omer 493. En de moeder is Imke van Hornezaten, een stamboomedie van Arnold. Fokker G. Dijkstra uit Kloostertille. En de eigenaar is stoetrijgeloper uit Berkel en Rodenrijs. Tibbe is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 17,03. Nummer 208, daarop gesteld voor de jury. Tibbe, Omer keer Arnold. Dat was de presentatie van nummer 208. Dan krijgen we nummer 209. En hij stapt inmiddels al richting de jury. Tetman Pasha, AB. Geboren op 22 juni 2022. Waander 512 is de vader. En de moeder is Pasha Femi B. Een sportpreferentenmerrie van Heinze. Hij is gefokt bij Anneke Kuipers-Brouwer in Jelsum. En is een eigendom van TH Brinker in Lennestad. Hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 17,2. Nummer 209, Tetman Pasha, Waander keer Heinze. Tetman Pasha. Side bij Waander. De moeder is Pasha Fanny B. Een staarsportmeer. Side bij Heinze. De breeder
A. Kuipers-Brouwer uit Jelsum en de owner T.H. Brinker uit Lennestad. The height of the width is 160 and a kinship van 70.2. ...210 stappen richting de jury. Victor van der Vaart, geboren op 20 april 2022. De vader is Wolter 513 en de moeder is Briske Dame, een model Triple A-merrie uit Jerke. De fokker is L.E.J. van der Vaart uit Tiel en de eigenaren zijn L.E.J. van der Vaart en MCL Vuring uit Tiel. Hij is gemeten op 1,61 meter en heeft een verwantschap van 17,08. Opgesteld staat Victor van der Vaart, Wolter keer Jerke.
211 stapt richting de jury. Titan van de Veluwe. Is geboren op 19 mei 2022. De vader is Arend 515 en de moeder is Francis van Friesenhof Altmark. Een stermerrie van Alwin. Fokker-eigenaar is MK Gotter uit Tiel. Hij is gemeten op 1,61 meter en heeft een verwantschap van 17,9. Nummer 211, Titan van de Veluwe, staat opgesteld voor de jury. Arend keer Alwin. ...211, Titan van de Veluwe, side bij Arend. De moeder is Francis van de Friesenhof Altmark, side bij Alwin, een staarmeer. Owner en breeder MK Gotter uit Tiel. Height of the winners 161 and a kinship from 17.9. ...212 is niet aanwezig. Dan krijgen we nummer 213, Toto G. van de Skene Ein. Is geboren op 25 april 2022. De vader is Ouwert 514. En de moeder is Jalene van Zeenland, een stermerrie uit Uldrik. Fokker-eigenaar W. van der Veen uit Langenzwaag. Hij is gemeten op 1,61 meter en heeft een verwantschap van 18,2. Nummer 213 staat opgesteld voor de jury. Toto Ouwert keer Uldrik. ...213, Toto G. van Skene Ein. Zij bij Ouwert. De moeder is Jalene van Zeeland. Een staarmeisje bij Uldrik. Owner en breeder W. van der Veen uit Langenzwaag. The height of the winners 161 and a kinship from 18.2.
En dan stapt inmiddels nummer 214 richting de jury. Hij mag zich daarop stellen. Tarjei van der Zandkuhle is geboren op 27 april 2022. De vader is Ulbran 502 en de moeder is Els van de Westerskar. Een stemmerrie uit Omer. De fokker is Bettina Hal uit Zelzingen en de eigenaar is Stoeterij Friese Visser uit Drachten. Hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 17,3. Nummer 214 staat voor de jury opgesteld. Ulbran keer Omer. ...214, Tarjei van de Zandkuhle, side bij Ulbran. De moeder is Els van de Westerskar en Starme side bij Omer. De breeder Bettina Hal uit Zelzingen. En de owner Stoeterij Friese Visser uit Drachten. De height of the wind is 160 en kinship van 70,3. En dan stapt nummer 215 richting de jury. Thijs C. van der Weidewormer. Geboren op 21 juli 2022. De vader is Arend 515. Dan gaan we naar de moeder. Indy C. van der Weidewormer. Een kroon triple A-merrie van Omer. En de fokker-eigenaar is E.A. Constant uit Kwaadijk. Hij is gemeten op 1,64 meter en heeft een verwantschap van 17,6. Nummer 215 staat opgesteld. De één na laatste op de straat. Arend keer Omer. En gemeten op 1,64 meter.
En dan gaan we naar nummer 216. Topper van het Hoge Mijnen. Komt richting de straat. Gestapt. En gaat zich opstellen voor de jury. 216, Topper van het Hoge Mijnen. Geboren op 30 april 2022. En de vader is Waander 512. En de moeder is Svelsje Pracht Wopke 2. Dus een stemmerrie van Heike. Gefokt door S. Henk Willens uit Vragender. En is in eigendom van Stoeterij Friese Visser Drachten en MCL Vuring uit Hengelo. Hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 17,2. ...216 Topper, het Hoge Mijnen, side bij Waander. De moeder is Svelsje Pracht Wopke 2B, side bij Heike. De breeder S. Henk uit Willens uit Vragender. En de owner is Stoeterij Friese Visser Drachten en MCL Vuring uit Hengelo. De height of is 160 en een kinship van 70,2. En dat was de presentatie van nummer 216 en ook de laatste in deze groep. Tien voor half 3 starten in de kooi. We hebben even een klein kwartiertje, een ruim kwartier pauze en dan gaan we om 10 voor half 3 starten in de kooi.
190 staat opgesteld. Dan gaan we weer beginnen van voren aan. In de kooi. Tiger van de Vosjes. Geboren op 18 januari 2021. Komt uit stam 50. Heeft een inteelpercentage van 2,54. Een verwantschap van 17,3 en is gemeten op 1,60 meter. De vader is Waander 512 en de moeder is Fancy van der Vaart, een stemmerrie uit Omer. Verderop in deze lijn vinden we dan Mensia P, de modelpreferente triple A-merrie uit Volkut, en MAP, de sterpreferente prestatiemerrie uit Djurre. Hij is gefokt in een eigendom van Vos uit Poedernooien. Nummer 190, Tiger van de Vosjes, Waander keer Omer, is in de kooi. $190, Tiger van de Vosjes, zaait bij Waander. De moeder is Fancy van de Vaart. Een stamer zaait bij Omer. Breeder en owner, Vos uit Poedernooien. De height of the weight is 160 en een kinship van 70.3. Nummer 191 staat opgesteld, Vision. Geboren op 5 maart 2022. Komt uit stam 36, heeft een inteelt van 1,17. De vader is Boet 516 en de moeder is Noor van Visser.
een stermerrie uit Maurus. En verderop in deze lijn vinden we ook Klaske, de model dubbel A-merrie uit Heinze. En Quincy H, de ster-preferente prestatiemerrie. Vision is gemeten op 1,66 meter. En heeft een verwantschap van 17,9. De fokker is K. Nielsen uit Suns. En de eigenaar is, daar gaan we, Frisonnet L. Centenario SPR, de RL, de CV, Antonilco L. Alto Jalisco. Dan verwacht je toch zeker een applaus. Maar dat doen we niet. Nummer 191, Vision, Boetkeer Maurus. En er staat opgesteld nummer 192, Ties SG van Wolsum. Geboren op 7 maart 2022. Komt uit stam 50, heeft een inteelt van 1,17. Verwantschap van 18,5 en deze hengst is gemeten op 1,60 meter. De vader is Auwert 514 en de moeder is Joke van het Hulsthof. Een stermerrie uit Hette. De fokker is S. Gilliam en P. van den Berg uit Slappeterp. En de eigenaar is Pitti van den Berg uit Slappeterp. Nummer 192. Auwert keer Hette en gemeten op 1,60 meter. 192, Ties SG van Wolsum, side bij Auwert. De moeder is Joke van het Hulsthof. Een staarmeisje bij Hette. De breeder S. Gilliam
MP van den Berg Slappeterp en de owner Pietie van den Berg uit Slappeterp. The height of the width is 160 and the kinship from 18.5. ...193, Fico van Leeuwenherz. Is van 20 februari 2022. Komt uit stam 102. Heeft een inteelpercentage van 0,2. En een verwantschap van 16,6. Is gemeten op 1,65 meter. De vader is Wolter 513 en de moeder is Hanna van Stal Hogewald. En die komt uit Sipke 450. De fokker-eigenaar is Ricardo Neubert uit Schopau. Nummer 193. Wolter keer Sipke. ...193, Fico van Leeuwenherz. Side bij Wolter. De moeder is Hanna van Stal Hogewald. Side bij Sipke. Owner en breeder Ricardo Neubert. The height of the width is 165. And the kinship from 16.6.
Nummer 194, Ties van de Hoekse Hoeve. Geboren op 10 maart 2022, komt uit stam 12. De vader is Menne, 496. En de moeder is Minke van de Hoekse Hoeve, een stemmerrie uit Minze. Heeft een intelpercentage van 0,98 en een verwantschap van 17,8. Ties is gemeten op 1,64 meter en is gefokt bij SANCE Herwijer in Nieuw-Bijland. En de eigenaar is EBH van Onselen uit Ansen. Nummer 194. Ties van de Hoekse Hoeve, saaid bij Menne. De moeder is Minke van de Hoekse Hoeve, een starmer saaid bij Minze. Breeder SANCE Herwijer uit Nieuw-Beierland en de owner EBH van Onselen uit Ansen. The height of the width is 164 and a kinship from 70.8. ...195, Tor van de Groenesteeg, geboren op 26 maart 2022, komt uit stam 101, heeft een inteelpercentage van 0,59, een verwantschap van 17,8 en hij is gemeten op 1,65 meter. De vader is Arend, 515 en de moeder is Silke van Groenesteeg, een stemmerrie uit Stendert. En voor Silke zien we dan weer Lutz van Snakkerstaten, een model dubbel A-merrie van Vetsen. Hij is gefokt bij Bulthuis en Van Tevelen in Wamel. En hij is in eigendom van JJA Vrolijk uit Ommeren. In de kooi nummer 195, Tor van Groenesteeg, Arend keer Stendert. 195, Tor van Groenesteeg, saaid bij Arend.
De moeder is Silke van Groenesteeg, een Starmare side bij Standard. De breeder BM Bulthuis en BP van Tevelen uit Wamel. De owner JJA Vrolijk uit Ommeren. The height of the weight is 165 and a kinship from 17.8. Nummer 196, talent van het Hoge Mijnen. Geboren op 18 mei 2022. Komt uit stam 38 en heeft een inteelpercentage van 3,32. Verwantschap van 17,3 en hij is gemeten op 1,70 meter. De vader is Waander 512 en de moeder is Wapke van Bedum. Een ster sportmerrie uit Onne. Hij is gefokt bij S. Henk Willens in Vragender. En hij is een eigendom van stoeterij Friese Visser, Drachten en MCL Vuring uit Hengelo. Nummer 196, Waander keer Onne in de kooi. Nummer 196, talent. Het Hoge Mijnen, side bij Waander. De moeder is Wapke van Bedum. Star Sportmare side bij Onne. Breeder S. Henk Willens uit Vragender. En de owner is stoeterij Friese Visser, Drachten en MCL Vuring Hengelo. De height of the weight is 170 en a kinship from 70.3.
Dat was de presentatie van nummer 196. De laatste van de eerste groep vanmiddag in de kooi. Dan krijgen we de groep weer compleet, rondstappend. En dan zal de jury weer de uitslag gaan geven over deze groep hengsten. Paard nummer 190, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft wat een korte hals die wat diep uit de borst komt. In de bovenlijn zou het paard ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is goed van lengte en ligging. Het paard zou in stap wat meer ruimte mogen maken, is daarin wel actief. Draf blijft hij wat neerwaarts en mag hij meer te dragen. In galop blijft hij ook wat neerwaarts. Nummer 191 wordt ster en gaat door. Nummer 192 is een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft ook een verticale hals die voldoende van lengte is. Schouder is voldoende van lengte en ook van ligging. Paard is in de rug, zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. De stap is voldoende ruim. In draf is hij voldoende ruim. Mag hij wat opwaartser. In galop zou je ook wat opwaartser mogen draven. Of galopperen en wat ruimer mogen springen.
Nummer 193 is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een verticale hals, goede schouderligging. In de rug zal hij wat sterker mogen zijn. Ook kruislendenpartij zou iets sterker aangesloten mogen zijn. Het kruis is wat hellend. Het beenkwaliteit zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen. Het voorbeen is wat hol. Het paard in stapt is voldoende ruim. In draf wordt hij wat lang en mag hij meer te dragen. De galop is voldoende ruim en bergop. Nummer 194, paard wat edeler in zijn hals zou mogen zijn. Heeft een verticale hals met wat onderhals. Schouder is wat steil en de rug is hij wat lang en zou hij ook wat sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ook van ligging. Paard is in stap voldoende ruim. In draf vangt hij zich wat in de ellebogen, blijft hij wat op de voorhand en mag hij wat meer te dragen. In galop heeft hij wat een snel tempo en zou hij ook meer mogen onderspringen. Nummer 195 wordt ster en gaat door. Nummer 196 is een lang gelijnd paard, wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou ook iets meer lengte in de hals mogen hebben. De schouder is wat steil. Voldoende sterk in die bovenlijn en ook het kruis is goed van ligging en van lengte. Paard zou in stap wat meer ruimte mogen maken. In draf dan mist hij wat kracht en blijft hij wat op de voorhand. En houdt hij de rug wat strak en mag hij meer te dragen. In galop is hij op de voorhand en ook daarin zou hij wat meer kracht mogen hebben. En dat was de uitslag van de eerste groep vanmiddag in de kooi. Waarvan nummer 191 en nummer 195 doorgaan naar de tweede bezichtiging. Number 191 and 195 go to the second view in Leeuwarden. En dan krijgen we alweer de eerste van de tweede groep vanmiddag in de baan. Nummer 197.
Nummer 197. De eerste van de tweede groep. Tjerk van der Vosjes. Geboren op 18 januari 2022. Komt uit stam 50. Heeft een inteelpercentage van 2,15 en een schofhoogte van 1,60 meter. Verwantschap 16,8. De vader van deze hengst is Wander 512. En de moeder is Connie van der Vosjes, een stermerrie uit Fabe. Verderop komen we dan in de lijn van de Boppelanen. Ilse Onyx van Boppelanen. De Ster Sport Dubbel Amerie van Beert zit ook voor deze hengst. Nummer 197. Wander keer Fabe. (197) Tjerk van der Vosjes. Side by Wander. De moeder is Connie van der Vosjes. Een starmare side by Fabe. Owner en breeder Vos uit Poedernooien. Kinship van 16,8. En de height of the weight is 160. Nummer 198, Tinus. Tinus is geboren op 11 april 2022. Komt uit stam 62. Heeft een inteelpercentage van 0,98. En een verwantschap van 18,4. Hij is gemeten op 1,67 meter. En de vader is Boet 516. De moeder is Dieke van Meervliet, een stermerrie uit Alwin. Verderop vinden we ook Lutske van Wolsum, de Kroon Sportmerrie uit Onne. Komt ook voor in deze lijn. Fokker is GLM van Zochel uit Berlicum. En de eigenaren zijn P&M Tank uit Vragender. Nummer 198, Tinus, Boet keer Alwin.
number 198. Tinus, saaid bij Boet. De moeder is Dieke van Meervliet. Een staarmee saaid bij Alwin. De breeder GLM van Zochel, Berlicum en de owner PNM Tank uit Vragender. The height of the winners 167 and a kinship from 18.4. ...199. Toto Utegrachten, geboren op 8 april 2022. Komt uit stam 104, inteelt van 0,78. Een verwantschap van 18,0. En hij is gemeten op 1,66 meter. De vader is Auwert. En de moeder is Terra van het Boskzicht. Een stermerrie uit Tonjes. De fokker is MHA Schothorst uit Soest. En hij is in eigendom van J. Kleinstra uit Groningen. Verderop in deze merrielijn vinden we ook de bekende merrie Pinksterblom. Model preferent prestatie uit Oege. Nummer 199. Toto Auwert keer Tonjes. ...199, Toto Utegrachten, saaid bij Auwert. De moeder is Terza van Boskzicht. Een staarmee saaid bij Tonjes. De breeder is MHA Schothorst uit Soest. En de owner J. Kleinstra uit Groningen. The height of the winners 166 and a kinship from 80.0.
Nummer 199 is zo niet te beoordelen. Die gaat naar de nakeuring. ...201. Tjisse, geboren op 18 april 2022, komt uit stam 103. Heeft een intelpercentage van 1,17. Vanschap van 18,2 en heeft een schofthoogte van 1,65 meter. De vader is Boet 516 en de moeder is Gritsje SE, een stemmerrie van Alwin. Fokker-eigenaar S. Elzinga uit Oudega. Nummer 201 in de kooi. Tjisse SE. Boet keer Alwin. ...201, Tjisse SE, side by Boet. De mother is Gritsje SE, side by Alwin. Owner en breeder S. Elzinga uit Oudega. The height of the width is 165. And a kinship from 18.2. Number 201.
Nummer 202, Thunder van de Warande. Geboren op 12 maart 2022. Komt uit stam 103 in tilt 2.34. Heeft een verwantschap van 17.3. En een schofthoogte van 1,63. De vader is Waander 512 en de moeder is Sandra van de Warande. Een stamboekmerrie van Vonger. En daarvoor vinden we de merrie Trienke van Noordwijk. Een ster prestatiemerrie uit Andries. De fokker is Aniek Verbeken-Saai uit Sint-Kruiswinkel. En de eigenaren zijn Stoeterij de Friese Visser en MCL Vuurink uit Hengelo. Nummer 202, Waander keer Vonger. Gemeten op 1,63 meter. ...202, Thunder van de Warande. Zaaid bij Waander. De moeder is Sandra van de Warande. Zaaid bij Vonger. De breeder Aniek Verbeken-Saai uit Sint-Kruiswinkel. En de owner Stoeterij Friese Visser, Drachten en MCL Vuurink uit Hengelo. The height of the width is 163 and a kinship from 17.3. Nummer 202 was weer de laatste van de groep, dus we krijgen de hele groep weer binnen. En de jury zal weer plaats gaan nemen in de kooi. Tweede groep vanmiddag. En natuurlijk wachten we weer op de uitslag van deze hengsten.
Nummer 197 is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft voldoende lange hals die wat diep uit de borst komt en ook wat zwaar is. De schouder ligt er goed in. In de bovenlijn zal je wat sterker mogen zijn. Het kruis is goed van ligging en van lengte. Het paard kon iets harder en droger in het beenwerk. De stap is ruim en goed door zijn lijf gestapt. In draf blijft hij wat neerwaarts en mag hij meer te dragen. In galop blijft hij ook wat neerwaarts, maar is hij wel voldoende ruim gesprongen. Nummer 198 wordt ster en gaat door. Nummer 201 wordt ook ster en gaat door. Nummer 202 wordt ook ster en gaat door. Dankjewel Piet Bergsma voor de uitleg van deze tweede groep vanmiddag. 198 ster en gaat door. 201 ster en gaat door. En 202 ster en gaat door. 3 hengsten dus weer naar de tweede bezichtiging. Number 198, 201 and 202 go to the second viewing in Leeuwarden in January. En dan gaan we starten met de derde groep vanmiddag in de kooi. De mest is bijna geruimd. En dan gaan we weer starten. De eerste komt inmiddels alweer in de baan, nummer 203. ...203, Urmel van Bungarten. Geboren op 9 april 2022, komt uit stam 50.
Heeft een intelpercentage van 1,17. Een verwantschap van 16,1 en hij is gemeten op 1,61 meter. De vader is Wolter 513 en de moeder is Niske van de Boppelanen. Een stemmerrie uit Anders. En verderop vinden we ook de merrie Onyx, ster prevenent Naan in deze hengstenlijn. Hij is gefokt door Vanessa Bunkarten uit Baar-Vrijlingen. En hij is in eigendom van stoeterij Friese Visser en mevrouw MCL Veurink uit Drachten. Nummer 203 draaft inmiddels door de kooi. Wolter keer Anders. Nummer 203, Urmel van Bunkarten. Saaid bij Wolter. De moeder is Niske van de Boppelanen. Een staarmeer saaid bij Anders. Breeder Vanessa Bunkarten uit Baar-Vrijlingen. En de owner stoeterij Friese Visser en Mrs. MCL Veurink uit Drachten. The highest weight is 161 and a kinship from 16.1. Number 203. ...204 Vic van Dulven. Staat opgesteld. Geboren op 12 mei 2022. Komt uit stam 10 en heeft een inteeltpercentage van 1,17. Hij is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 17,08. De vader is Omer. De moeder is Dineke van Dulven, een kroon triple A-merrie van Tjalke.
En voor Dieneke vinden we dan Imke van Panhuis. De model preferente prestatie triple A-merrie van Jasper. De fokker is WPA van Tilborg uit Wijk en Aalburg. De eigenaar zijn P&M Tank uit Vragender. Nummer 204, Omer keer Tjalke. ...204, Vic van Dulven, side by Omer. De mother is Dineke van Dulven, a Crown Triple A Mary from Tjalke. Side by WPH van Tilborg uit Wijk en Aalburg. En de owner is P&M Tank uit Vragender. The highest the winners 163 and a kinship from 70.08. ...205, Toemar Utegrachten, 13 april 2022 geboren, komt uit stam 43, heeft een inteelt van 1,76 en een verwantschap van 18,6. Hij is gemeten op 1,60 meter en de vader is Auwert 514. En de moeder is Doetie van Visser, een stemmerrie uit Jouwen. En verderop vinden we in deze lijn de stal de Oergong. Onder andere Ania stal de Oergong, de ster preferente merrie uit Jerke. Gefokt bij Schothorst in Soest en in eigendom van Kleinstra in Groningen. Nummer 205. Auwert keer Jouwen. Toemar Utegrachten, saaid bij Auwert. De moeder is Doetie van Visser, een staarmeer, saaid bij Jouwen. De breeder M.A. Schothorst uit Soest en de owner J. Kleinstra uit Groningen.
The height of the width is 160 and a kinship from 18.6. ...206 en 207 zijn er niet. Dan gaan we naar nummer 208. Tibbe. Tibbe is geboren op 18 april 2022. Komt uit stam 13. Heeft een inteeltpercentage van 0,78. En een verwantschap van 17,03. Hij is gemeten op 1,63 meter. En de vader is Omer 493. De moeder is Imke van de Hornezaten, een stamboekmerrie uit Arnold. Verderop in deze lijn vinden we Saskia van Bijntema-Hoes, een ster preferente prestatiemerrie uit Brandes. Hij is gefokt bij G. Dijkstra in Kloostertille en is in eigendom van stalgaloper uit Berkel en Rodenrijs. Nummer 208 Tibbe, Omer maal Arnold. ...208 Tibbe, side bij Omer. De moeder is Imke van Hornezaten, een stadboekmer, side bij Arnold. De breeder G. Dijkstra, Kloostertille. En de owner Stoetrijngaloper, Berkel en Rodenrijs. The height of the width is 163 and a kinship from 70.0.
En dan krijgen we de laatste weer van deze groep. Groep 3 vanmiddag. 209 Tetman Pasja AB. 22 juni 2022 geboren. En komt uit stam 2. Heeft een inteelpercentage van 0,78 en een verwantschap van 17,2. Schofthoogte van deze hengst is 1,60 meter. En de vader is Waander 512. De moeder is Pasja Fanny B. Een ster sport preferende merrie uit Heinze. En als we dan verder in deze stam 2 kijken, dan komen we terecht bij Ildertje, de model preferende merrie van Oege. En daarvoor natuurlijk weer Olga, de model preferende merrie. Gefokt bij Anneke Kuipers, brouwer in Jelsum. En in eigendom van Brinker uit Lennestad. Nummer 209, Tetman Pasja, Waander keer Heinze. ...209 Tetman Pasja, side by Waander. De mother is Pasja Fanny B. A star sport preferent mare, side by Heinze. De breeder A. Kuipers, brouwer Jelsum. En de owner T.H. Brinker uit Lennestad. The height of the winner is 160 and a kinship from 70.2. Groep 3 gaat rondstappen in de kooi. Hierna nog 1 groep voor vandaag. En we dag 4 er ook alweer op zitten. Maar we gaan eerst afwachten uit wat er uit deze groep aangewezen gaat worden.
Nummer 203. Paard zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft voldoende neklengte. De hals is ook voldoende lengte. Komt ietsje diep uit zijn borst. Schouder ligt er goed in. In de rug zou het paard wat sterker mogen zijn. Zou ook wat lang gelijnder mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte. En het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. De stap was voldoende ruim. In draf, dan drukt hij zijn rug wat weg en dan zou hij wat ruimer mogen en meer opwaarts mogen draven. In galop blijft hij ook wat neerwaarts en zal hij iets ruimer mogen springen. Nu geef ik het woord even aan Corrie. Ja, dankjewel. Nummer 204, een hengst die iets jeugdiger in zijn uitstraling mag zijn, ook iets meer rasuitstraling mag hebben, wel een edel hoofd heeft, iets meer lengte in de hals zou mogen hebben, ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben, heeft een correcte schouderligging, ook een correcte bovenlijn, is erg hellend in het kruis. In het beenwerk is hij voor iets week gecoacht, zou ook iets droger mogen zijn in het beenwerk. Deze hengst beschikt over een vlotte en actieve stap met een goed lichaamsgebruik. In draf moet hij iets krachtiger doortreden in het achterbeen, iets meer tot dragen komen. Legt het voorbeen goed uit. In de galop is hij voldoende opwaarts en heeft hij voldoende lichaamsgebruik, maar geen ster en niet door. Nummer 205. Paard heeft wat een lang hoofd, wel sprekend. De hals is voldoende van lengte, staat er iets voor. Het schouder ligt er goed in. In de rug zou je wat sterker mogen zijn. Kruislendenpartij is goed aangesloten. Het kruis is goed van lengte en ook van ligging. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap is voldoende ruim. In draf heeft hij wat een hoog ritme en vangt hij zich wat in de ellebogen en zou iets meer te dragen mogen komen. In galop blijft hij wat neerwaarts en zou je iets ruimer mogen springen. Nummer 208 gaat door en wordt ster. Nummer 209. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft ook een voldoende lange hals. Schouder ligt er goed in. Zou in de rug ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. In stap is hij wat kort. Mist hij wat lichaamsgebruik daarin. Dan zou ook iets meer tact erin mogen hebben. In draf blijft hij op de voorhand. En mag hij wat meer te dragen. In de galop blijft hij wat kort en is hij wat hectisch. Dankjewel voor de uitleg van deze derde groep hengsten, waarvan 208 doorverwezen is naar Leeuwarden en ster is geworden. Dus 208 is door naar de tweede bezichtiging in Leeuwarden.
De volgende mag wat mij betreft binnenkomen. ...210 komt binnenstappen. En mag zich opstellen voor de jury. ...210 Victor van der Vaart, geboren op 20 april 2022. Komt uit stam 15, heeft een intelpercentage van 0,2 en een verwantschap van 17,0. Is gemeten op 1,62 meter en komt uit de hengst Wolter 513. Britske dame, de model AAA-merrie, is de moeder van deze hengst. Moeders vader is Jerke. En ook verderop vinden we deze stam nog Idille dame, een sterpreferente merrie van Jasper. Het is gefokt bij L.E.J. van der Vaart in Tiel. Nummer 210 wordt stilgezet, is niet helemaal rad. Deze mag naar een nakeuring. Zoals de heer Bergsma aangaf, deze hengst nummer 210 stopt zijn presentatie. Is niet helemaal regelmatig. Dus die zullen we waarschijnlijk weer terugzien op de nakeuring. Nummer 210. En dan gaan we door met nummer 211. Titan van de Veluwe, geboren op 19 mei 2022. Komt uit stam 135. Heeft een interpercentage van 0,2. Een verwantschap van 17,9. En een schofthoogte van 1,61 meter. De vader is Arend 515. En de moeder is Francis van Friesenhof Altmarkt. Een stermerrie uit Alwin. En voor deze merrie vinden we dan ook weer Angelina KS. Een sterpreferente merrie van Christ. Is gefokt en in eigendom van M.K. Gotter uit Tiel. Nummer 211, Titan van de Veluwe. Arend keer Alwin. En gemeten op 1,61 meter. Nummer 211, Titan van de Veluwe. Tied by Arend. De moeder is Francis van
Friesenhof Altmarkt. Een star side bij Alwin. Owner en breeder MK Gotter uit Tiel. The height of the weight is 161 and a kinship from 70.9. Nummer 213, Toto G van de Skene 1. Geboren op 25/4/2022, komt bij stam 103. Heeft een inteelt van 2,15%. Een stokmaat van 1,61 meter en hij heeft een verwantschap van 18,2. De vader is Auwert, 514. En de moeder is Jalene van Zeenland, een stermerrie uit Uldrik. En verderop vinden we in deze lijn ook Charlotte van de Wemen, een sterpreferente merrie van Nikle. Fokker-eigenaar W. van der Veen uit de Lange Zwaag. Nummer 213, Toto, Auwert keer Uldrik. ...213, Toto G van de Skene 1. Zijde bij Auwert. Mensen, niet, hulp vanaf de tribune helpt niet. Jalene van Zeenland, de ster. Zijde bij Uldrik. Owner en breeder G van de Veen, Lange Zwaag. The height of the weight is 161 and a kinship from 18,2.
214, Tarier van de Zandkulen. 27 april 2022 geboren. Komt uit stam 50. Heeft een inteeltpercentage van 0,39. Schofthoogte van 1,60. En een verwantschap van 17,3. De vader is Ulbran 502 en de moeder is Els van de Westerskar, een stermerrie uit Omer. De fokker is Bettina Hal uit Zelzingen en de eigenaar is Toeterij de Friese Visser uit Drachten. Nummer 214, Ulbran keer Omer. 214, Tarier van de Zandkoelen, Saïd bij Ulbran. De moeder is Els van de Westerskar en Stamer Saïd bij Omer. De breeder Bettina Hal uit Zelzingen. En de owner Stoeterij Friese Visser Drachten. The height of the weight is 160 and a kinship from 70.3. ...215, Thijs C. van de Weidewormer, geboren op 21 juli 2022. Komt uit stam 25 en heeft een inteeltpercentage van 1,17.
Een verwantschap van 17,6 en hij is gemeten op 1,64 meter. De vader is Arend 515 en de moeder is Indy C. van de Weidewormer. Een kroon triple A-merrie van Omer. Verderop vinden we in deze lijn ook Demi KV, de ster preferente merrie uit Brandes. Nummer 215, Thijs van de Weidewormer, Arend keer Omer, in eigendom en gefokt door E.A. Constant uit Kwaardijk. ...215 Thijs C. van de Weidewormer, saaid bij Arend. De moeder is Indy C. van de Weidewormer, een Crown Triple A. Mare saaid bij Omer. Breeder en owner E.A. Constant Kwaardijk. Saaid. Height of the Widders 164 and a kinship from 17.6. ...216 topper van het Hoge Mijnen. Geboren op 30 april 2022, komt uit stam 28. Heeft een inteelpercentage van 0,78 en een verwantschap van 17,2. Hij is gemeten op 1,60 meter. De vader is Waander 512 en de moeder is Celsius Wopke 2B. Een ster A-merrie uit Heike. En daarvoor vinden we dan weer prachtige Wopke. Een ster preferente merrie van Rindert. Is gefokt bij S. Heijink Wielens in Vragender. En is in eigendom van Stoeterij Friese Visser in Drachten. En MCL Vuurink uit Hengelo. Het is de laatste Henk vandaag los in de kooi. Na deze gaan we de groep weer terugzien.
216 Topper van de Hoge Mijnen. Side bij Waander. De modder is Zweltje Pracht Wopke. Staan met side bij Heike. Brieder S. Heijink Willens uit Vragender. En de owner Stoetrij Friese Visser uit Drachten. En MCL Veurink uit Hengelo. The height of the wind is 160 and a kinship from 17.2. En dan komt er een laatste groep binnenstappen. Voor vandaag de donderdag. Nog 2 dagen te gaan. De vrijdag en de zaterdag. Op deze 2 dagen zullen we ook veel jonge hengsten zien van de eerste lichting van een aantal stamboekhengsten. Maar we gaan zo eerst horen wie van deze 5 misschien nog een aanwijzing gaat krijgen naar Leeuwarden, het tweede weekend januari. En wat ik met de middagpauze ook al aangaf, als u zo naar huis gaat of vertrekt, kijk even om u heen of de bekertjes, drinkbekertjes, koffiebekertjes weg zijn. Daar zou de manege heel erg blij mee zijn. Het scheelt veel werk voor hun. Ze hebben al drukke dagen, dus de dank is zeer groot van deze zijde.
De laatste groep voor de woensdag. Nummer 211. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een... Oh, sorry. Gaat door en wordt ster. Dat kan een keer, hè? Nummer 213. Een hengst met veel front. Voldoende edel hoofd. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. In de rug zou het paard wat sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, ook van ligging. Het voorbeen is voldoende van lengte. Het paard zou in stap is hij voldoende ruim. In draf is hij wat op de voorhand, mist hij wat souplesse en zou het meer tot dragen mogen komen. In galop is hij voldoende opwaarts en heeft hij een voldoende ruime sprong. Nummer 214, een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft ook voldoende lengte in de hals, heeft daar wat onderhals. Schouder ligt er goed in de rug zou je wat sterker mogen zijn, vooral de belendenpartij. Het kruis is wat kort en wat hellend. Het paard is in stap voldoende ruim. In draf is hij voldoende opwaarts, wordt wat lang en mag meer te dragen. De galop heeft hij niet getoond. Nummer 215 wordt ster en gaat door. Nummer 216 wordt ook ster en gaat door. Dit was het weer voor vandaag. We zien jullie morgen weer terug. Dankjewel Piet voor de uitleg van de laatste groep. 211 ster en gaat door. 215 ster en gaat door. 216 ster en gaat door. Bedankt voor uw aanwezigheid en wat ik net al aangaf. U zou ons een groot plezier doen om even uw koffiebekertjes, drinkbekertjes mee te nemen en in de afvalbak te deponeren. Dan scheelt dat weer veel werk. Of in ieder geval werk voor de vrijwilligers. Iedereen wel thuis, een goede reis. Kijk uit op de weg. En misschien tot morgen of zaterdag in ieder geval wel thuis.